Goedenavond. Fijn dat u kijkt naar weer zo'n leuke aflevering van Ik Weet Het Beter. 25 minuten lang is hij ook weer in beeld. Uw presentator Bert van Leeuwen. Dank u wel. Dank u wel. En het record is gelijk gebroken. Het grootste applaus in ongeveer 240 afleveringen. Dank u ontzettend hartelijk daarvoor, dames en heren in de studio. En ik hoop dat u thuis voor de helft, al is het maar voor de helft, zo enthousiast bent bij het kijken naar deze nieuwe aflevering van Ik Weet Het Beter. Maar ik neem aan, Ronnie Hendricks, dat het voor een groot deel voor jou was ook dat applaus. Want jij hebt, neem ik aan, weer een aantal medestudenten meegenomen. Ja, inderdaad. Ja, ja, he, die waren er vorige week ook al bij toen jij een aflevering won. Want jij studeert bedrijfskunde. Zo weten we sinds jouw eerste uitzending vorige week. Goed. Naast jouw studie, wat heb je andere voor hobby's of zo? Heel veel sporten. Hardlopen vooral. Ja. In wedstrijdverband. Een beetje fitness erbij voor de kracht. Voor de kracht of voor het uiterlijk? Beide wel, ja. Een gewetensvraag. In het algemeen zeg ik voor de kracht. Maar, ja, maar het is eigenlijk gewoon puur om voor het uiterlijk. Precies, ja. Goed. Maar dat jij ook innerlijk heel wat in je hebt, heb je de vorige keer bewezen. Want je wist een heleboel op ook heel veel gebieden. Dus jullie zijn gewaarschuwd kandidaten, tegenstanders vanavond van Ronnie. En dat zijn deze mensen. Ja, al 37 jaar fluit hij zijn partijtjes mee. Uw applaus voor de altijd opgewekte Wil Stevens uit Zoetermeer. Ambitieus en goed lachs, dat is de 21-jarige Alice Kruid uit Zwolle. Alice weet hoe ze economisch met geld moet omgaan. Als derde is hier de muzikale Vincent Nijdam uit Groningen. Rob Vincent is wat je noemt een zakelijk type. Ten slotte applaus voor de spontane Peter Hendricks uit Graven. Blauwe enveloppen zijn bij hem aan het goede adres. Vier nieuwe sterke tegenstanders gaan weer van start in... Ik Weet Het Beter! Ja, en onze inspreker Chris is er zo enthousiast bij dat hij zelf ook helemaal zit te klappen bij het aankondigen. Terwijl hij jullie aankondigt, Wil, Alice en Vincent en Peter, want ook hij heeft heel veel vertrouwen in jullie. Ronnie, wat sta je te turen naar ze? Ja, het is even in te schatten. Het is even inschatten, hè? Ja, het is ook zo lekker gevarieerd wat we altijd neerzetten voor jou. Ja, zeg dat wel. Ook heel gevarieerd wat we op dat grote bord hebben naast ons aan categorieën. Wat doe je? Geografie vind ik wel mooi. Ja. Dat is altijd een lekkere binnenkomer in zo'n programma als dit, Geografie. Jullie krijgen zometeen 10 maal 3 namen te zien van eilanden. Mijn vraag aan jullie is deze. Bij welk land behoren de 3 eilanden die je ziet? Bijvoorbeeld, concentreer je op deze 3 namen en dan zou je zeggen... deze 3 eilanden horen bij het land... Spanje, Canarische eilanden. Spanje, heel goed. Zet maar even in. Ronnie? Je hebt ze nou toch onderhand wel heel goed in staan schatten hier. En jouw eerste tegenstander wordt... Peter. Peter. Ik kijk bij de andere 3. En ik zie dat Wil 5 inzet, Alice 6, Vincent 8 en Peter 6. We zitten dus een beetje bij de voorzichtigste als we het over jouw tegenstander hebben. Dus zeg jij, Ronnie, nu... Dat weet ik beter. Dat weet ik beter. En ik zou zeggen, bewijs jezelf vanaf nu... Nederland van Tillen. Ja. Griekenland. Goed. Italië. Ja. Spanje. Ja. Indonesië. Goed, gewoon niet. Frans. Engels. Dus wat doe je voortaan, Wil en anderen? Als je in wil zetten, dan moet je altijd nog een stapje hoger gaan dan je eigenlijk van jezelf uit zou inzetten. Klinkt een beetje moeilijk, maar moet je gewoon doen in dit programma. Peter en Ronnie, ook voor jou natuurlijk deze vraag. Hoeveel landen, en dan heb ik het over echte geografische landen, dus niet andere verzinsels, kun je me noemen die ook eindigen op het woord land? En waarom zeg ik dat erbij? Je mag niet zeggen dromenland of ameland. Ik bedoel echte landen, staatkundige landen, die eindigen op het woord land. Hoeveel daarvan, Peter, in 30 seconden? 3. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Peter? 9. 10. Dat mag wel even doen. Ja, we gingen zo lekker met z'n tweeën. Ja, ging heel oftewel jullie met z'n tweeën vooral. Niet meer, Peter? Nee, meer niet. Eenmaal andermaal, we verkopen hem aan Ronnie. Ronnie, allemaal landen die ook echt eindigen op het woord land vanaf nu. Swaziland.
Nederland, IJsland, Engeland, Schotland, Noord-Ierland, Ierland, Thailand. Zwitserland. Lapland. Letland. Ja, en dat zijn ze ook bijna allemaal, landen die eindigen op het land. Ja, bijna, Ronny. Want er waren er nog een paar, maar niet eens zo heel veel meer, Peter. Ja. Dus met een beetje ontzag ook voor Ronny. Natuurlijk. Neem ik aan, moeten wij afscheid van jou nemen. Ik wens je een hele goede reis terug. Bedankt. Dank je wel. Goed, Ronny. En daarmee klap jij jouw eerste kandidaat gewoon heel leuk weg. En staan er nog drie tegenover je. En ik heb nog vier categorieën voor je in de aanbieding. Sport, alsjeblieft. Sport. Een van jouw favoriete categorieën? Ja. Neem ik aan. Iemand die regelmatig aan sport doet. Jullie zien zometeen 10 termen die verwijzen naar of horen bij bepaalde sporten. Voorbeeldje, deze term, de visgraatpas, hoort bij welke sport? Of hoort in welke sport thuis, als we het hebben over... Wie van jullie weet het? Roep maar dan. Hengelsport. Niet echt typisch in de hengelsport, Wil. Dan hebben we het meer over langlaufen of over skiën. Dus de visgraatpas, voor zover wij weten en ik weet, hoort het niet echt thuis. Ook al zou je het wel zeggen op het eerste gezicht in de hengelsport. Goed, de moeilijkste hebben we gehad, zullen we maar zeggen. Nou, die andere 10 veel makkelijker natuurlijk. Dus zet maar lekker hoog in. Ronny. Vincent. Wie schuif jij naar voren nu? Vincent als tegenstander. Kijk ik bij de andere. Wil, 7. Is het Alice of Alice? Alice. Alice, 8. En Vincent... zegt 9. Dat loopt lekker op zo en we hebben de mooiste en de hoogste aanbieder genomen. Vincent 9. Ronny, je hebt als eerder in dit programma een 10 als inzet gehad, hè? Ja. Met die Franse woorden. Wat doe je nu? Moeilijk. Nou, ik wil het wel proberen. Ik weet het beter. Je moet het niet voor mij doen, hoor. Nee. Echt voor jezelf of voor je fans of zo. Ja, doet het. Voor mijn fans, inderdaad. Nou, en dan kijk ik even naar die studenten van hem die er hier in de zaal zitten. Wel, zet hem op, Ronny. Je gaat voor de 10 vanaf nu. Zwemmen. Goed. Paardensport. Golf. Baseball, honkbal. Hockey. Skiën, alpine skiën. Dat is turnen. Wielrennen op de baan. Motorsport. Zeilen. Heel goed, Ronny. Heel goed. We komen zo onderhand tot grote hoogte met dit programma. Vincent, want 9 was al een hele mooie inzet. Inderdaad, ja. Je zult dus echt tot het uiterste moeten gaan, wil je deze man hier van zijn plaats krijgen. Doe ik. Sport is leuk en gezond, zoals we allemaal weten. En deze man naast mij ook. Maar, ik weet niet of je daar ervaring mee hebt, Ronny, het veroorzaakt soms ook nogal wat blessureleed. Heb je ermee te maken gehad? Iets te veel dan mijn lief is, eigenlijk. Ja? Ik ben net hersteld weer van een enkelbandverrekking. Dus... Ja, nou, dat bedoel ik maar. Nou, is mijn vraag aan jullie. In welke sporten of door welke sporten vallen jaarlijks de meeste blessures in Nederland? Daar is namelijk een top 10 van. Van de sporten waar de meeste blessures uit voortkomen, zal ik maar zeggen. Vincent, hoeveel sporten uit die top 10 kun je me noemen? Toch wel 5. 5. 6. 7 moet lukken. Nou, ik probeer 8. Hij probeert 8, maar Vincent laat zich ook niet zo snel... Toch wel. Eruit spelen, wou ik zeggen, maar die haakt af nu. Hij denkt na. Eenmaal. Ga je gang. Andermaal. Hij laat het over aan Ronny. Ronny, probeer het opnieuw en kom maar vanaf nu. Rugby, voetbal, zaalvoetbal, volleybal, basketbal, ijshockey, honkbal, hockey, boksen, taekwondo, worstelen. Nou, korfbal. Sterk. Karate, judo, fitnessen, krachtsporten, atletiek. Oh.
Zijn er nog meer sporten te noemen in Nederland? Jawel, en zeker waar ook heel wat blessures door voortkomen. Heb je badminton genoemd? Nee, hè? Badminton. Volgens mij. En schaatsen, heb je dat genoemd? Nee. Nou, dat waren dat de twee ontbrekende die je nog had kunnen noemen, Ronnie, om aan jouw top 10 te komen. Jammer. Je staat nog helemaal over het na te pijnzen, volgens mij. Ja, ik zit nog even te... Ja, ik miste er vier, hè. Je miste er vier? Wacht, dan ga ik nog verder. Ja. Tennis. Even helemaal volledig zijn. Heb je tennis genoemd? Nee, ook niet. Nee, hè? Voetbal, volleybal, turnen. Trimmen en joggen heb je volgens mij ook niet. Ja, turnen had ik niet. Atletiek had ik genoemd. Nou, hoe dan ook. Maar ook trimmen en joggen, hè? Nee. Heel gevaarlijk. Mensen die van de stoeprand afvallen en zo. Dus heel veel blessures. Hoe dan ook. Jullie staan gelijk in ieder geval. Zonder blessures zijn jullie erdoor gekomen tot nu toe. En wij spelen. En ik speel met jullie dus nu de tiebreak. Vincent, is de volgende vrouw die ik je noem een schaatster of een atlete? Is duidelijk, hè? Stella Jongmans. Atlete. Is goed. Nelly Koeman. Atlete. Tony de Jong. Schaatser. Is goed. Annemarie Thomas. Schaatster. Carla Zijlstra. Schaatser. Ellen van Lange. Een atlete. Jacqueline Poelman. Atlete. Ellie van Hulst. Atlete. Jolanda Grimbergen. Atlete. Schaatster? Ja, Vincent. Ik ken haar niet. Nee, daar nooit van gehoord. En dan gok je 50% kans, ja, om het goed en om het dus ook fout te doen. Ik weet zeker, Vincent, dat je ook een hele goede kandidaat was. Maar Ronnie is tot nu toe even jouw betere gebleken. Bedankt voor het spelen. Oké. Wel, Ronnie, zover kwam het vaak nog niet met jou. Tot een tiebreak. Nee, de eerste keer. De eerste keer zelfs. Maar je kwam er ook in dit geval goed doorheen. Ja. Twee mensen nog tegenover je, Wil en Alice. En deze drie categorieën op het bord? Taal en literatuur. De taal en de literatuur. Leuke vraag, denk ik, hoop ik vooral voor jullie, is deze. Jullie zien zometeen een boektitel met daarbij drie namen van schrijvers. Mijn vraag is, wie van die drie schreef dat boek ook echt? Bijvoorbeeld, Voetreis naar Rome werd geschreven door... En dan mag je A, B of C zeggen of je mag zijn naam noemen. In dit geval zouden jullie moeten roepen in koor natuurlijk... De eerste. Moet ik een beetje gokken? Anton Kolen? Niet helemaal. En als ik dan gewoon zou blijven gokken, dan zouden we vanzelf uitkomen op Bertus Aafjes. En dat is dus goed. Zie je het, Ronnie? Ja, waarschijnlijk, ja. Het kan mij het schelen. Ik ga nu alweer staan kijken of ik wil of Alice kiezen als tegenstander. Doe dat dan maar eerst nu. Alice. Jullie hebben ingezet, dan kijk ik even bij Wil wat hij ervan dacht te weten. 5. En Alice denkt, ik weet er wel 6. Dat zijn van die inzetten dat de man naast mij... Ondanks dat hij de eerste niet wist, wellicht toch gaat roepen. Ik weet het beter. Ik leg het wel in je mond, hè? Ja, ik dacht maar dat mag durf best niet wel. Eens anders meer. Als je hier staat, mag het best wel uit je mond heel vaak gehoord worden. Ik weet het beter. Hij zegt het en hij gaat het bewijzen. Ronnie, vanaf nu. Roep wat. Renate Rubinstein. Nee, Anne Frank was dat. Oh, ja. Ga door. Hallo. Dat zijn Mutatuli. Ja. Harry Mulisch. Helle Hazen. Juist. Maarten Toonder. Ja. Aden Dolaert. Jan de Hartog. Marga Minko. Juist. W.F. Hermans. Juist. Pintus van de Ferdinand Bordewijk. Juist. En daarmee, Alice, sta je vol bewondering en verrassing. Wat is het vooral, te kijken naar... Nou, het leek wat moeilijker dan het was. Dan het was, ja. Ja, zegt ze nu achteraf. Dus, en dat is vaak het geval hoor, Alice, dus schat jezelf niet te voorzichtig in. Volgende vraag voor jullie beiden nu is deze. Wanneer je een taal op universitair niveau wilt bestuderen, zijn er in Nederland nogal wat mogelijkheden. Hoeveel talen, of soms zijn dat taalgroepen, kun je me noemen, waarin je op de Nederlandse universiteiten kunt afstuderen? En dan kijk ik eerst naar Alice en die zegt, in 30 seconden noem ik hoeveel talen en taalgroepen? 5. 6. 7. 8. 9. Nou, 10. Nou. Moeilijk. Dat mag jij doen.
toch, Alice. Ja. Net was het achteraf eigenlijk makkelijker geweest. Ja, 10 en 30 seconden, dat, of 11 zijn het nou wel. Ja, dan zou het er 11 worden. Ja. Is te doen. Ik heb mensen gehad die zich gaven al 20 antwoorden in 30 seconden. Eenmaal. Allemaal. Nee, laat hij het maar doen. Ik haal je niet over. Ik doe het niet. Ronnie, je gaat het gewoon weer zelf doen. Ja. En bewijs het maar weer. Hier komen munzen en jouw tijd gaat nu in. Nederlands, Frans, Spaans, Portugees, Italiaans, Duits, Russisch, Hongaars, Grieks, Slavische talen, Japans, Arabisch. Alice, ja, ik moet er even vragen aan je nu natuurlijk, hè? Achteraf? Ja, stom. Ja, meen je het niet? Stom, ja. Ga nog niet heel erg met het gevoel naar huis van stom. Het was maar een spelletje. Het was maar een spelletje. En bedankt voor het meespelen. Oké. Ja, het is maar een spelletje, maar voorlopig kun je wel heel wat geld verdienen in dit spel voor jouw goede doel. Dat is het Wereld Natuurfonds in jouw geval, Ronnie. Wat het doel van Wil is, dat vraag ik pas straks als hij de finale gaat bereiken. Maar je krijgt daar, dat kunnen we geruststellen, Wil, een behoorlijk dobbertje aan. Want hij is goed, hè? Zeker. Hij is zeker goed. Maar jij bent ook niet slecht. Ik durf niet van mezelf te zeggen dat ik goed ben. Dat laat ik altijd aan anderen over. Juist. Nou, laten we het straks maar met z'n allen concluderen. Ik kijk nu toch even naar Ronnie, want die heeft een voordeel. Die mag een keuze gaan maken voor een categorie. Wat bewaar je? Ik bewaar eten en drinken. Je bewaart eten en drinken. Dan gaan we spelen nu. Ik weet het beter. Die categorie waar van alles in kan voorkomen. In dit geval weer eens een reactie die we kregen van een kijker. Ik moet even bedanken. Meneer of mevrouw Jansen uit Apeldoorn. Zij stuurde ons een hele leuke vraag op. Jullie krijgen namelijk zometeen rebussen te zien. En die rebussen die verwijzen allemaal naar Nederlandse plaatsnamen. Bijvoorbeeld, deze rebus duidt op de volgende plaatsnaam. Een windhaan die wijst naar het westen plus een broek is de plaats Westbroek. Dan denk je, nou Bert, dat is een ingewikkelde rebus. Dat wordt heel moeilijk. Maar Wil, dit is even om erin te komen. Ik denk dat de rest nog makkelijker is. Dus zeg jij nu gewoon, ik weet er wel 5 van de 10. Dat is een inzet waar ik het bijna niet hoef te vragen aan Ronnie wat hij gaat doen. Maar ik doe het toch, want het is even duidelijk dat we het allemaal horen, Ronnie. Ik weet het beter. Hij weet het beter. Hij gaat voor de 6 uit de 10. En ik zou zeggen, hier komen je rebussen, Ronnie. Huizen. Ja, nee, volledig. Volledig, Huizen, Noord-Holland. Kan dat? 7 huizen was het. Ga door. Arnhem. Juist. Urk. Juist. Sneek. Ekken? Schagen. Mm-hmm. Gardebroek. Juist. Bakzeil? Nee, Blokzeil. Juist, net. Goed zo. Steelspijk. Steelspijk. Doornspijk. Ga door. Juist. Vorden. Juist. Ja, en zelfs door zo'n vraag wurm je je heen en ook gewoon met groot succes. Wil, laat het je nou niet overkomen zoals ook Alice, Vincent en Petra al overkwam in deze uitzending. Ik zal mijn best doen. Doe je best met een leuk vraagje van onze kant, namelijk deze. Er bestaan in onze taal nogal wat woorden met een oe erin. Een heleboel van die woorden bestaan uit exact 4 letters. En de vraag zal natuurlijk al heel duidelijk zijn. Noem mij nou zoveel mogelijk Nederlandse bestaande woorden van 4 letters waar allemaal het woord oe in het midden voorkomt. Wil. Oh, dan weet ik daar wel 7. Dankjewel, Wil. 8. Goed zo. 9. 10. 11. 12. Die moet je dan maar eens laten horen. Ja, daar zit een beetje iets in van, nou mannetje, laat dat maar eens even zien of je dat ook echt kan. Wil, ik kijk met jou mee en met iedereen die verder erin geïnteresseerd is, Ronnie, alle woorden die waar een oe in zit, vanaf nu. Boek, boen, boet, boer, doek, doen, goed,
hoed, koer, look, moed, moer, moes, moed, zoet, zoek. Ja, het wordt een beetje een zenuwenspel natuurlijk als je dat allemaal ook echt in al die seconden moet persen. Ik kan niet anders zeggen, Wil. Ja, je staat er leuk erbij te glimlachen alsof het een grote mop is. Maar het is gebeurd met jouw plaats in dit programma. Begrepen. En dat moet je toch niet leuk vinden? Nou, aan de ene kant niet. Maar je gaat eervol ten onder. Dank u. Zullen we maar zeggen. Zeker. Bedankt voor het meespelen, Wil. Graag gedaan. En wellicht tot een volgende keer. Tot de volgende waar keer. Waar dan ook. Ja, precies. Ronnie, jouw deelname aan dit programma doet me een beetje denken aan zo'n rit in de Tour de France waar je vrij snel aan kop gaat rijden en er ook niet meer vanaf komt. Want je rijdt keihard er dwars doorheen. Je had het even moeilijk met één tiebreak en voor de rest knal je de een na de ander ook vanavond weer weg. Dat betekent, hoeveel kandidaten versloeg je vorige week? Drie, hè? Drie, ja. Je hebt er vanavond vier verslagen. Zij op het mooie aantal van 7 kandidaten verslagen. En kan ik, en dat vind ik altijd leuk, eindelijk weer eens iemand uitnodigen om voor de derde keer terug te komen. En je weet in dit programma, dat is heel anders dan alle andere programma's volgens mij in Nederland. De meeste programma's kun je maximaal 3 of misschien wel 5 keer terugkomen. Bij ons mag je 100 of misschien wel 200 keer terugkomen. Als je iedere keer maar wint. Dus misschien staan we hier tot ver in het najaar met z'n tweeën te spelen. Voorlopig gaan we nu even wat dingen afwikkelen. Jij krijgt van ons als winnaar opnieuw een museumjaarkaart. Voor je... vent. Voor je wie? Voor mijn vent. Voor je fans. Eén fan van. Ja, nou, ik zou misschien aan iemand anders zijn. Jij denkt gelijk aan je fans. Eén fan kan dan mee naar het museum met je. Van je medestudenten wellicht. Je krijgt één van deze boeken. Een andere dan de vorige week natuurlijk. Ja. En dan dat goede doel van jou. Je hebt het vorige week al gezegd. Het Wereld Natuurfonds. En wel speciaal voor... Het behoud van het tropisch regenwoud. Het tropisch regenwoud. Ja. Ik kijk met jou mee naar dit grote bord. Eten en drinken. En daarin heb ik een vraag voor jou, Ronnie. En dat is deze. Je ziet zometeen allemaal namen van bessen en bosvruchten. Nou denk je, dat is op zich toch niet zo moeilijk. Is het ook niet, alleen hebben we de klinkers er even tussenuit gevist. Je ziet dus alleen de medeklinkers. En dan wil ik van jou horen, om welke bes of bosvrucht gaat het hier? Om er even in te komen, is dit voorbeeld van toepassing. Dit is niet Ruud Lubbers, maar de... Een rode aalbes. Juist, want het gaat om bosvruchten en om bessen. Ja. Is het duidelijk? Het is duidelijk. Dan zou dat een mooi bedrag kunnen worden, want je had al 2400 gulden. Dan gaat de tijd, Ronnie, en je concentratie vanaf nu in. Een zwarte bes. Is goed. Een braam. Ja. Een kers. Ja. Een bosbes. Ja. Een witte aalbes. Een vlierbes. Kersenbes. Kruisbes. Ja. Een framboos. Een aardbei. Juist. Cranberry. Heel goed gedaan, Ronnie. Dat betekent, en ik heb even vliegensvlug zitten rekenen. Ja, vorige keer won je al 2400 gulden. Daar komt bij vanavond een bedrag van 3600 gulden. Brengt volgens mij jou op een totaalbedrag van 6000 gulden voor je goede doel. Nou, ik kan me voorstellen dat er mensen zijn die zeggen, dat wil ik volgende week even zien. Of hij ook zijn derde aflevering blijft staan. Bent u op vakantie, even de videorecorder instellen. Zo niet, het is altijd leuker om het live mee te nemen en dus ook te zien of het hem lukt. Ronnie, voor jou tenslotte opnieuw een spel voor thuis. Ook voor je fans misschien, want je had er al één. En dan zeggen we gezamenlijk tegen iedereen die keek, bedankt voor het kijken. En graag tot een volgende aflevering van, en ik doop het even om nu tot, Ronnie weet het beter.
heb in de loop der jaren heel wat mensen in mijn programma's gehad die zeiden eigenlijk heel goed wat jullie doen. Ik word lid van de EO. En dat is natuurlijk heel mooi, maar dat hoeft niet. U hoeft niet eerst in onze programma's gezeten te hebben om lid te worden. Want ook als u vanaf daar onze programma's waardeert, stellen wij het bijzonder op prijs als u ook die stap wil maken door even lid te worden van de EO. Dat kost u een tientje per jaar en u helpt ons daar echt heel erg mee. Overweegt u het nog eens en belt u gerust dit nummer. 035 832 832.